Goedemiddag allemaal. Welkom weer bij een nieuwe live-uitzending. Vanmiddag weer een showtime. Ik laat jullie weer eventjes wat nieuwe artikelen zien. Ik ga eventjes weer alles klaarzetten voor jullie. En dan gaan we zo meteen van start. Even kijken. Oh, lekker, dankjewel. Ik heb daar nog de zoetjes liggen, als je die nog zou willen pakken. Dankjewel. Even hier nog delen. Nou, de collega kwam nog even snel wat warm drinken brengen. Dus dat is altijd lekker. Dus even een kleine onderbreking voor mij nog. En dan moet ik altijd eventjes weer focussen. Nou, jullie kunnen ondertussen lekker instromen. Ik ben ook ietsjes eerder dan normaal gesproken. Meestal ben ik er om... 3:30, maar dat kwam mij vandaag niet uit. Dus ik ben er vandaag een keer om 3:00. Wat gaan we vandaag doen? Nou, weer nieuwe artikelen laten zien. Er is gewoon weer van allerlei leuks bij ons binnen. En in deze live wil ik het een en ander weer laten zien. Ik zie dat ik aardig wat schaduw heb, maar ik kan er niks aan doen. Het is gewoon niet anders. Wat ga ik laten zien? Nou, het nieuwste wat binnen is gekomen, dat is van Staffiel. En dat zijn hele leuke winter decoratie items. Die zijn €9,90. Maar die zijn ook ontzettend leuk om bij een shadowbox of iets dergelijks te gaan gebruiken. Of bijvoorbeeld als jij je kerstkaarten op de foto wilt zetten. Daar zitten hele leuke dingetjes in. En... zo'n setje, €9,90. En die is dus in rood en in wit verkrijgbaar. Nou, een heel leuk sleetje met een touwtje eraan. Daarin zitten van die leuke winterse wandjes. Nou, als jij een leuke shadowbox of een zo'n letterbak of zo maakt, moet je kijken hoe ontzettend leuk dat is. Nou, daar zit gewoon echt van dat bont aan. Het is gewoon hout. Ook leuk om gewoon in de kerstboom te hangen. Kijk eens, houten schaatsjes. Dat is toch gewoon te leuk. Je kan ook zeggen, nou weet je, ik wil bijvoorbeeld maar één houten schaats hebben. Dit is ook heel erg leuk als je bijvoorbeeld een december daily maakt. Om dan dit op de voorkant van je album te gaan hangen. Dat is ook gaaf. Ik zie alweer mogelijkheden. Nou, de kerstsok. Er zit een warme trui in met een mooie gebreide winterse muts. En hele leuke skis. Nou, dit kan je dus aan de boom hangen. Je kan het aan je kerstdecoraties hangen, aan je planner hangen. Het kan overal op. Ik had het in eerste instantie voor mijzelf besteld voor de fotografie voor beide kerstkaarten. Maar ik denk dat dat ondertussen al wel een andere bestemming gaat krijgen. Nou, dit is dus een wit setje. En er is er eentje in het rood. Wat hebben we dan nog meer? Ik heb van alles in mijn bak in zitten. Ik heb bijvoorbeeld ook nog een album, een ATC Tag en Pocket album. Dat is eigenlijk in principe een kant-en-klaar album. Waar je dus zelf weer kaartjes in kan maken op ongeveer ATC formaat. Even kijken of die voorzichtig open wil. Nou, die is dus alleen in het zwart verkrijgbaar. Aan de achterkant kun je dus eventueel zetten van... wat erin zit. Nou, wat zit er in zo'n album? Daarin zitten zwarte pagina's. En daarin zitten ook labels. Die kan je allemaal zelf gaan decoreren. Er zitten hier ook van die extra tapjes tussen waar je nog weer een pocket tussen kan steken. Nou, hier kan je ook nog weer een kaartje achter steken. Dus bijvoorbeeld een ATC kaartje. Nou, en die combinatie... want dit is elke keer zo'n combinatie van deze pagina's. En die zit er 4 keer in.
Dus dit is echt voor ook mensen die moeite hebben om zelf een album mooi in elkaar te maken. Dan is dit gewoon echt ontzettend leuk. Nou, ATC-formaat is gewoon een leuk, schattig formaatje om op te werken. Dus dat is dat. En daarbij, deze had ik zelf nog niet gezien. Maar dat leek mij ook een ontzettend leuke. Die is €8,95. Ja, of een mini scrapboekje inderdaad. Dat is ook leuk. Want weet je, een scrapboek hoeft niet altijd groot te zijn. En zoals dit is ook ideaal. Dan kan je elke keer een paar pagina of een klein stukje van de pagina's maken. Het hoeft niet altijd in één keer klaar te zijn. Dit is een matchboek. Dan moet ik even kijken hoe die open gaat. Nou, ik moet hem wel even openmaken, want anders gaat dat geloof ik niet. Nou, weet je, ik maak hem gewoon voorzichtig op deze manier open. Want jullie moeten natuurlijk wel kunnen zien wat je hiermee kunt. Dit is namelijk een bijpassende doos waar je dit albumpje weer in op kunt gaan bergen. Kijk, dat is toch leuk. Daar kan je eventueel hierachter nog weer een fotootje maken of wat Mika doen of iets dergelijks. Dus dit album past weer in dit leuke doosje. Nou, dat doosje kan je ook nog weer gaan decoreren. Daar kan je nog een eventueel hier een soort laadje van maken. Dat je daar een koperen sluiting aan gaat doen. Mogelijkheden genoeg. Dus dat is de bijpassende matchbox. Dan gaan we naar iets anders. Basispapier. Nou, je kunt nooit genoeg mooi basispapier hebben. Nou, Vasen Creative, jullie kennen het Florence cardstock wel. Dat hebben wij al heel lang in ons assortiment. Daar zijn we ontzettend blij mee. En ze hebben nu dus ook het Florence cardstock uitgebracht in een parelmoer variant. Dus die ga ik even laten zien. En volgens mij ga ik mijn camera heel iets uitzoomen. Dat kan helemaal niet. Een grapje. Nou ja. Dan moet het gewoon op deze manier. Wat zit hierin? Hierin zit 25 verschillende kleurtjes. En er zit dus 50 vel in. Van elke kleur zitten er 2 in. Het is het 216 grams kaartkarton. Dit is de texture variant. En kijk eens wat een mooie bling. En daarin zit dus ja, een beetje grijs. Daarin zit wit met een parelmoer, bruin. Dit is een lichtgrijs, een beetje cremig, groen. Lichtgroen, mintgroen. Blauw, paars. Echt, het heeft zo'n mooi glansje. Dit is echt van dat hele luxe parelmoerpapier. En dat heeft dus iets een werkje. Hele mooie kleurtjes. Het setje van 30,5, die kost €29,95. En het setje op A4 formaat kost, even kijken, €23,95. Wat hebben wij nog meer? Nu twijfel ik of ik dat al eerder heb laten zien in de live. Volgens mij nog niet, nee. Vasen Creative die brengt ook allerlei ponzen weer uit. En oh, dit setje, ja, ik heb hem thuis liggen. Dus ik kan jullie helaas die ponzen nu eventjes niet laten zien. Maar dit is echt een heel leuk formaat. Ja, takjes die je overal weer achter kan drukken. Het is ongeveer 2,5 centimeter. Dus deze ga je binnenkort wel in de live een keer voorbij zien als ik thuis weer een live doe.
En we hebben ook een setje met ijskristalletjes. Nou, ijskristalletjes is natuurlijk ook super leuk om te gebruiken. Maar als jij heel veel ijskristallen wil maken, dan is soms het stansen gewoon niet handig. Tenminste, mij kost het stansen altijd heel veel kracht en energie. En ik vind het ponzen dan soms net wat makkelijker. Dat gaat gewoon sneller. Dus ik ben met dit soort figuurponzen wel heel fijn. Ja, ik had rondjes en bloemetjes laten zien inderdaad. Die geschulpt, deze had ik laten zien. Die komen, als het goed is, komen daar ook nog gladde cirkels bij. Dus daar ben ik ook wel heel blij mee. Het setje met de takjes, die is €23,50. Omdat daar natuurlijk 5 ponzen in zitten. Er zitten er net wat meer in. Dan. Oh, ik heb een kriebel in de keel. Dat is heel vervelend. Ik ga even wat drinken. Ja, ik doe het inderdaad ook wel op de elektrische machine. Maar dan nog is het, vind ik het behoorlijk wat werk om al die dingen uit te stansen en uit te draaien. Nou, wat heeft Vazen Creative uitgebracht? Die zijn net vers van de pers binnengekomen. Dat zijn hele fijne siliconen brusjes. En dat is dus voor het aanbrengen van structuurpasta en dergelijke. Dus die zien er ook heel chic uit. Nou, ze kosten maar €2,99. En ja, jullie kennen vast die spatels van Nuvo al wel. Daar werkt Jeanette ook heel veel mee in de lives. Die van Nuvo, die is een stuk duurder. Dus dit is gewoon een leuk basisproduct weer van Vazen Creative. Dat is er natuurlijk eentje voor Bassie. Wat hebben wij dan? Waar gaan wij dan naartoe? Wij gaan naar wat knipplaatjes. Nou, voor de liefhebbers van de Sint en de Piet. Yvonne Creations heeft nog weer 2 velletjes voor de Sinterklaas uitgebracht. Die zijn nu ook bij ons verkrijgbaar. Die zijn wel weer super leuk. Ook leuk te combineren met de Dutch Doobadoo producten. Dan heeft Findit ook nog weer een hele mooie winterse lijn uitgebracht. Dat is de Wintergarden. Mooie winterse diertjes, winterse tafereeltjes. En hou jij niet van 3D, je kan dit ook gewoon als basis gebruiken zonder het in 3D op te bouwen. En dan bijvoorbeeld een leuke shaker blister eroverheen gaan doen. Nou, het zijn hele mooie plaatjes, allemaal sneeuwpopjes. De vogeltjes. Nou, hou je niet van knippen. We hebben ze ook in push-out velletjes. Gemak dient de mens. Dan hebben we daarbij nog een setje met creative embroidery, dus borduren. Daarin zitten weer 4 vierkante borduurpatronen en 4 A6 patroontjes. Ook weer met de knipplaatjes erbij. Er staat voorin aangegeven welke kleuren kaartkarton je erbij kunt gebruiken. Dat staat allemaal hier voorin. En de voorbeeldjes erbij. Dus dat is ook weer een heel leuk setje voor je kerstkaarten. Even kijken. Bij die Wintergarden zijn ook weer 2 leuke stempeltjes uitgekomen. De leuke sneeuwklokjes en een vogeltje op een takje met dennenappeltjes erbij. Die stempeltjes zijn geprijsd voor €2,90, dus ook weer een leuk prijsje. En daarbij zijn natuurlijk wat stansmalletjes. Ik had ze eigenlijk al uit willen draaien, maar het is me gewoon niet gelukt. Maar moet je kijken hoe ontzettend gedetailleerd die zijn. Die zijn zo gaaf. Dit is de een met ijskristalletjes weer.
Nou, die ijskristalletjes die eruit vallen, kun je natuurlijk weer ter decoratie ergens op gaan doen. En deze vond ik zelf briljant. Die vond ik echt heel erg mooi. Ik wil bij deze geen kerstkaarten van maken. Maar in het midden gewoon alleen een bloementoefje gaan maken. En dan een tekstje erbij op en dan ben je al klaar. Daar vond ik deze heel geschikt voor. Die kan je gewoon zo als rechte kaart doen. Je kan hem als dubbele kaart op deze manier doen. Je kan dit nog weer als een soort afdekvelletje. Dat je een soort envelopkaarten van gaat maken. Deze heeft meerdere mogelijkheden. Tenminste, ik zie daar meerdere mogelijkheden in. En ze hebben ook een heel mooi paperpad. Dit paperpad vond ik echt qua kleur ontzettend mooi. Want misschien weten jullie nog wel dat ik pas live ben gegaan met die andere collectie van Find It. Met Whispers of Winter. En toen hadden ze mij per ongeluk dit paperpad opgestuurd. En toen was ik daar al mee aan de slag gegaan. Maar ja, helaas kon ik dat toen in de live niet doen. Dus hier ga ik zeker nog even een keer wat mee maken. Maar kijk, dit is toch gewoon prachtig. Ik vind hem heel erg mooi. Ik hou wel van dat blauw. Dat is dat. Dan gaan wij naar het volgende. Het volgende. Nou, degene die gisteren live mee hebben gekeken, die hebben het natuurlijk al allemaal gezien. Maar ik wil het nu ook nog even een keer weer laten zien. Scrap Boys. Drie nieuwe collecties. De Christmas Time. We hebben dus het grote vel met de knipplaten. Die kun je extra bijbestellen. En we hebben het grote paperpad. Dan hebben wij daarbij ook een 20,5 paperpad. Nou, Rihanna had daar een prachtig shadowbox, cadeaubox geval van gemaakt. Echt heel erg mooi papier. Ik blader er ook nog eventjes doorheen voor degene die dus gisteren de live gemist hebben. Heel mooi groen. Nou, er zitten ook van die leuke knipplaten bij. Labeltjes erbij. Ook van die leuke kleine kaartjes. Daar kan je dus ook een pocket letter mee maken. Zoals wat ik gisteren heb gedaan. Mocht je de pocket letters leuk vinden. Nou, alles zit er dus twee keer in. Dus echt super leuk. Nou, en op de achterkant ook nog weer van die plaatjes. Nou, daarbij hebben we ook een pop-up paperpad op het formaat van 15x15. En daarin zitten dus alle plaatjes. Nou, die zijn dubbelzijdig geprint. Zodat je zelf kunt kiezen welke kant je gebruikt. En maak jij bijvoorbeeld een kaart met een doorkijkje. Dan heb je dus aan beide kanten heb jij mooi dezelfde plaatjes. Deze zijn toch ook gewoon schattig. Ja, Facebook heeft weer wat nieuwe updates gedaan. Dus misschien dat het daardoor komt dat jullie niet alle lives te zien krijgen. Dit is toch gewoon echt een gaaf paperpad. Ik vind die plaatjes zo leuk. Daar ga ik ook zeker nog wel wat van knippen. Maar ja, ik denk dat ik dat 's nachts moet doen. Dit is de collectie Christmas Time. Dan hebben we, waar Jeanette gisteravond mee live ging, de Old Farm. Ook een ontzettend leuke collectie. Het hoeft niet alleen voor farm, want je ziet wel, er zitten ook heel veel bloemen bij. Ook leverbaar op 30,5 en deze. Ja, alles komt nog op YouTube te staan hoor. Soms zijn we heel snel met de filmpjes. De ene keer lukt het iets sneller dan de andere keer. Dus ik heb momenteel eigenlijk geen idee of het van gisteren er al op staat. Maar het zal vast wel snel komen. Nou, deze Old Farm. Ook hele leuke plaatjes weer. Ook weer die vierkante kaartjes. Mooie houtstructuur.
Is ook leuk voor slimline cards weer, om kleine gedeeltes van te maken. De leuke kaartjes er weer bij, dat je eventueel pocket letters ervan kunt maken. De mooie zonnebloemen. Nou, alles komt dus twee keer erin voor. En daarbij hebben we ook nog heel veel pop-up plaatjes. Of pop-up plaatjes, voor mij is een, hebben we een pop-up paperpad met heel veel leuke plaatjes erin. Nou, ook weer zonnebloempjes, takjes, hekjes. De kipjes, de gansjes. Nou, de kuikentjes, de konijntjes. Alles van de farm. Nou, alles zit er vier keer in, dus je kunt weer lekker aan het knippen komen. Dat is de Old Farm. Daar had Jeanette dus een hele leuke pop-up kaart mee gemaakt. En de laatste collectie, dat is de Moments. Ook daarbij weer een groot vel met de knipelementen. Het paperpad hebben we op het formaat van 30,5 bij 30,5. En daarin zit dus alles twee keer. Alle velletjes zitten er twee keer in. Lives van gisteren staan al op Facebook. Ik denk dat je op YouTube bedoelt, Suzanne. Moments paperpad. Die is ook weer ontzettend gaaf. Voorin de knipplaten weer. Nou, het papier. Ook weer prachtige kleuren. Ook de vierkante kaartjes weer. Labeltjes erbij. De kaartjes met de leuke meisjes. Echt, ja, ik vind dit ook gewoon een prachtig paperpad. Hierbij ook weer een pop-up paperpad met voorin wat barok-elementen. Nou, bloemetjes erbij voor als je gewoon echt een neutrale bloemenkaart wil maken. Dat kan met deze collectie ook heel goed. Er zitten blaadjes bij, de meisjes, jongetje, knuffeltjes. Nou, klokken doen het ook altijd goed. Wat leuke diertjes erbij. Dus dat zijn de... Ja, plaatjes uit het pop-up gedeelte. Nou, van deze collectie, daar was ik natuurlijk gisteren mee live. En daar kan ik jullie wat voorbeelden van laten zien. Daar heb ik onder andere dit kaartje meegemaakt. En dit kaartje. En dat zijn kleine kaartjes van 11 bij 11 centimeter. Dat heb ik met die vierkante plaatjes gedaan uit het paperpad. Dus daar hoef je niet veel bij te doen. Soms is clean en simpel ook wel erg leuk. Ik heb er ook nog eentje gemaakt. En daar heb ik een basismal uit de JMA collectie bij gedaan. Nou, labeltje erachter. Ook weer de vlindertjes, de klok en alles weer uitgeknipt. Nou, blaadjes erbij. Dus je kan het druk doen. Je kan het rustig doen. Wat jij leuk vindt. En... Ik had natuurlijk gisteren in de live deze pocket letter gemaakt. Ik heb hier nog even die losse blaadjes in zitten. Die wilde ik hier nog op gaan maken. En ik wilde aan de zijkant nog een lintje gaan doen. Maar dat is nog niet helemaal klaar. Komt vanzelf. Dus dat is met deze Moments collectie. Dan... Heeft Studio Light ook nog weer wat leuks uitgebracht. Die heeft scrappapier in de Ultimate Scrap Collectie. En dat is heel mooi vintage papier. Daarin zit 12 vel. Alles zit er twee keer in. En dat zijn deze mooie rozen. Kijk eens. Dit is ook prachtig papier. Hier ga ik zaterdag mee live. Daar ga ik een leuke shaker card mee maken. Kijk, het is toch prachtig papier. En dit is ook weer heel goed te combineren met mijn Inner Peace collectie. Kijk, dit is toch gewoon schitterend. Nou, daarbij zitten ook weer allerlei
leuke elementen om uit te knippen. Met aan de achterkant ook weer mooi designpapier. Dus dit is ook gewoon, ja, alles zit er twee keer in. Dus echt heel mooi papier om te smullen. Dan gaan we weer snel in de verpakking doen. Zaterdag ben ik 's morgens om 10:30 live. Tenminste, dat is de bedoeling. En dan ga ik deze dus combineren met een beetje het die-cut blokje van de JMA voor de decoratie-items. Dat is die collectie. Nou, dan heeft Studio Light twee grote mallen uitgebracht. Corine Rijngoud heeft hier afgelopen maandag al een live mee gedaan. Die kunnen jullie ook op ons YouTube-kanaal bekijken. Dat is een hele leuke, ja, closet, dus een kast. Maar daar zijn uiteraard nog veel meer mogelijkheden mee. Dus we hopen daar nog meer inspiratie mee te gaan geven. Deze, dat is een heel leuk mini-boekje. Daarmee gaat Anneke Voskuil 26 november, dat is volgende week zaterdag, live in onze groep. Met een demodag. En ik ga er zelf ook mee live. Maar wanneer moet ik nog even kijken? In principe zou ik morgenmiddag daar live mee gaan. Maar ik moet even een slag om de arm houden. Ik weet niet zeker of het mij gaat lukken. Er wordt wellicht vervanging geregeld. En dan ga ik het vrijdag 25 november doen bij Studio Light. En anders toch morgen. Nou, dit boekje kan je op verschillende manieren gaan binden. Ik heb een kleine opzet heb ik al gemaakt. De rest moet ik allemaal nog voorbereiden. En ik weet niet of me dat nog gaat lukken voor morgen. Dit is in ieder geval met de Write Your Story collectie. En ik ga er een eenvoudige binding van maken. Maar jullie zien al wel, mijn boekje gaat al openstaan. Ik maak hem alweer veel te dik. Dus ik moet nog even uitvogelen hoe ik dat weer ga fixen. Nou, je kan die ook nog op een andere manier binden. Dit is gewoon het basisboekje. En dan kan je hier nog weer extra pagina's in gaan maken. Het is gewoon een leuk klein boekje met verschillende mogelijkheden. Dus jullie gaan het nog zien. Dus misschien morgen en anders wordt het volgende week. Dan heeft Studio Light ook nog weer hele leuke shaker blisters uitgebracht. En de shaker blisters zijn er nu, even kijken, sterretjes in twee verschillende maten. Een cirkel die wat groter is, want dat hadden we nog niet bij Studio Light. We hadden een kleine cirkel, maar we hebben nu dus ook een grote. En we hebben een hartje. Nou, dat hartje, dat past ook weer heel erg leuk op deze stansmal. En daar ga ik dus zaterdag ook mee aan de slag. Kijk, dan gaat hij hier precies opkomen. En dan met dat mooie vintage papier. Nou, zien jullie het al voor je? Dat wordt toch gewoon een gave creatie. Dus dat is de planning voor zaterdag. Bij die stansmalletjes hebben ze ook weer basiscirkels gemaakt. Dus die kan je er weer bij gaan gebruiken. Je kan dus zoals het hartje ook gebruiken met die andere malletjes. Maar er zijn ook gewoon basismalletjes bij. Dus die passen precies op elkaar. Dat is dat. Dan schieten we al aardig op met ons mandje. Nou, Studio Light heeft ook twee setjes met stempels uitgebracht. Nederlandse en Engelse. Gewoon basisteksten als van harte, hartelijk gefeliciteerd. En daar zitten leuke kleine teksten bij. Ik wens je een dag vol mooie momenten en liefde.
Hopelijk knap je snel weer op. Een dikke knuffel. Een fijne verjaardag gewenst. Nou, ik denk dat ik die ook bij op de kaart van zaterdag ga gebruiken. Om daar de teksten mee te maken. Wat is er nog meer? Shakers. Nou, bij shakers hoort natuurlijk ook shakermateriaal, hè? En dat kun je nooit genoeg hebben. Nou, Studio Light heeft nu dus ook shakermateriaal uitgebracht. 6 verschillende setjes zijn er. En in elk setje zitten ook weer 6 verschillende dingen. Het is van dat, hoe zal ik het zeggen, die kleifiguurtjes. En dit zijn bijvoorbeeld... Ik ga ze eventjes eruit halen. Kijk. Kleine kerstboompjes. Even kijken of jullie het goed kunnen zien in beeld. Ja. Dat gaat goed. Dit zijn kleine kerstboompjes. Daarin... zitten ook de zuurstokjes, dus de candy canes. Daarin zitten hele toffe ijskristallen, gewoon witte ijskristallen. Daarin zitten gele sterretjes. Daarin zitten van die rode, ja, ik noem het altijd maar hagelslagjes en groene hagelslagjes. Nou, je kan dit allemaal met elkaar combineren. Ja, het is een soort... Nee, het is geen fimoklei. Het is meer een beetje dat foamrubben, zeg maar. Nou, we hebben een setje. Kijk, je ziet wel als je achterop kijkt... als je het met elkaar combineert, hoe leuk het eruit komt te zien. Die setjes kosten dus €4,95. Nou, die kleifiguurtjes van de kerst. Kijk. Je ziet wel candy canes. Als je dit bij elkaar combineert, heb je gewoon echt een leuk tafereeltje. Nou, ook hier leuke bijtjes, bloemetjes, hartjes. Dit zijn vlindertjes en 2 kleuren cirkeltjes. Dan hebben we een setje. We gaan gewoon allemaal los. Hierin zitten van die, ja, eigenlijk allemaal van die hagelslagjes, zoals ik ze altijd noem. En dan heb je dus die hagelslagjes in een beetje gestreept en wat unikleurtjes, meer de, ja, richting de pasteltintjes. We hebben nog een kerstsetje. Met ook weer hele leuke, vrolijke kleurtjes. Ook weer kleine sterretjes. Hagelslagjes, die rondjes, hartjes en de gingerbread mannetjes, peperkoek mannetjes. Dan hebben we nog een setje voor de verjaardag met de birthday taartjes. Nou, leuke oranje ovaaltjes zitten erin, hagelslagjes, de cadeautjes en de cupcakejes. Nou, als je dat weer combineert, krijg je weer een gezellig tafereeltje. En we hebben nog dit setje voor de love. Voor Valentijn of iets dergelijks. Dan hebben we roze, rood. Ook weer rondjes. I love you. Er zit een liefdesbriefje zit erin. Nou, ook weer een superleuk setje. En er komt in november komt er ook van Studio Light komt er een beetje van dat liefdespapier uit. Dus daar kan dat dan weer heel mooi mee gecombineerd worden. Dat was dat. En dan ga ik nog even naar wat laatste dingen toe. Want... wij hebben ook nog een nieuwe collectie van Lavinia binnengekregen. Nou, hier wordt Jeanette altijd wel ontzettend blij van. Ik trouwens ook wel. Maar het ontbreekt mij vaak een beetje aan tijd om daarmee bezig te gaan. Nou, hele mooie takjes.
Dat zijn de eikenblaadjes met eikeltjes. We hebben van die canes. Van die kruiken en kannen, zeg maar. Hele mooie takjes zitten er weer bij. We hebben een van die hangende elementen. Die zijn ook ontzettend gaaf. Dan hebben we hele kleine leuke mini lantaarns en mini mushrooms. Een leuke schattige kleine mini lavinia. Die is echt heel erg leuk. Dit is echt een leuk formaatje. Dan hebben we nog de open eikenblaadjes. Die kan je ook zelf weer leuk in gaan kleuren. We hebben de pompoenenkar. We hebben een hele mooie tekst. Sandalwood, harvest, nature, fall leaves, hello autumn, berries, fireplace, chestnuts. Van allerlei teksten. Dan hebben we belletjes voor de kerstkaarten. Leuk om bovenaan te hangen. Dan hebben we deze leuke lavinia. Oh, ik heb de klokjes nog een keer, dat hoeft niet. Dit takje is ook ontzettend gaaf. Dan hebben we een open bloemetje. We hebben een hele gaaf, oh dat is ook leuk, Dream Meadow, 6 miles, 2 miles to the Elfin Forest, de Toad Castle is 4 miles en 5 miles to Dragonwood. Nou, dat is toch leuk. Deze is ook ontzettend gaaf. Lantaarns in onze, ja, laten we, ik weet niet hoe het precies heet. Dan deze leuke. Dan hebben we de rabbit. Die kun je zelf in gaan kleuren. Dan hebben we nog wat vogeltjes. Dan hebben we de springende rabbit. Dus die zijn open, dus die kan je zelf nog in gaan kleuren. En hier hebben we hem dus als silhouet, zeg maar. Dus dan is die al van kleur voorzien. Nou, dat is nog niet het laatste. Want Lavinia heeft ook 5 nieuwe kleuren inkt uitgebracht. Nou, die nieuwe kleurtjes, ik heb ze nog niet gezien. En ik ga ze even snel voor jullie nog stempelen. En dan stoppen we er ook mee. Want dan weet ik ook gelijk hoe de kleurtjes eruit komen te zien. Ik doe het gewoon even op een willekeurig papiertje. Even kijken, die gaan we even openmaken. Even een schaartje erbij. Ik ga ze maar eerst even allemaal openmaken. Dat is gewoon makkelijker. Even kijken, die had ik open, die had ik open. Deze, een mooie rode er weer bij. Nou, ik ga er nog wel even een keer kleurenwaaiers van maken, want dat heb ik bij die andere ook gedaan. En dat moet bij deze dan natuurlijk ook. Dat moet wel van alle kleurtjes, maar dat komt nog. Dit is de kleur Green Sleeves. Volgens mij is dat een hele mooie... hoe zou ik het zeggen? Oh, een beetje. Gaat ook een beetje richting mosterdkleurtje. Ik ga hem even zo afstempelen, want ik heb geen billendoekje of schoonmaakdoekje in de buurt. En anders kan ik niet de volgende kleur pakken. Dit is de kleur Emporer Red. Oeh, dat is ook een mooie donkerrode kleur.
En als je hem vaker afstempelt, wordt hij dus een beetje lichtroze. Nou, ik ga er nu dus even niet mee blenden. Dus dat kan ik niet laten zien. Ik heb wel een stukje keukenrol. Daar kan ik in ieder geval de ergste kleur er wel mee afkrijgen. Want als ik rood doe en ik ga daarna naar de blauwe tintjes, dan wordt het niet... Nou, paprika, het is wel iets donkerder. Er is ook al een paprika kleur van Lavinia. En die is weer net wat lichter. Een hele mooie blauwe kleur. Oh, dit is ook leuk. Dat is ook een mooie kleur. Dat is de Blue Atoll. Dan hebben we nog de Midnight Blue. Volgens mij is dat een hele mooie donkerblauwe. Kijk eens. Die is echt heel mooi donker. Ook leuk voor de achtergrondjes blenden. Want je kan hier ook ontzettend mooie achtergronden mee maken. Maar goed, je kan ermee achtergronden maken, je kan ermee stempelen. Ik heb alleen niet alles hier bij de hand om ook te gaan blenden. Dus dat komt vast een volgende keer. Kijk, jullie zien wel, deze is een stuk donkerder. Er zit wel echt heel veel verschil in die blauwe tinten. Dus ze hebben echt wel... Ik heb wel een... Eigenlijk moet ik het eerst eventjes een beetje afdeppen. Maar dan hebben jullie een beetje een idee hoe die kleur eruit komt te zien. Maar ja, Lavinia heeft gewoon heel veel pigment erin zitten. Maar dit is die donkerblauwe kleur. De Denim Blue. Dit is de Dark Denim. Kijk, zo kunnen jullie het verschil goed zien. En dan hebben we natuurlijk de lichte. Oeh. Kijk, als je het zo gaat blenden, zie je de kleurtjes eigenlijk nog veel beter. Even deze iets schoonmaken. Nou, dan gaan we ook deze kleuren erbij pakken. Kijk, als je ermee gaat blenden, zie je dus dat de kleuren eigenlijk totaal anders uitpakken. Neigt naar paars de Dark Denim. Nou, ik vind het niet echt. Dat komt misschien een beetje door het beeld, maar in het echt is het niet paars hoor. Nou, die brusjes die kan je gewoon weer makkelijk schoonvegen aan je keukenrolletje. En kijk eens, een mooie rode erbij. Nou, hoe meer laagjes, hoe donkerder die kleur. Dus dit zijn de nieuwe kleurtjes van de Lavinia. Nou, ik vind het wel een hele mooie aanvulling er weer bij. Eigenlijk... Was het dat ook wat ik dan allemaal wilde laten zien? Eerder zwart. Nou, het is, ja, het is echt een beetje anthraciet erdoorheen. Ik vind het niet... het is wel echt een hele mooie kleur. Dit was het dan ook eigenlijk. Of ik nou morgen live ben of niet, dat horen jullie dus nog eventjes... Wellicht is er vervanging en ben ik er zaterdagochtend. En anders zien jullie het wel. In ieder geval voor nu wil ik jullie allemaal heel hartelijk bedanken voor het meekijken. En heel graag tot de volgende keer dan maar weer. Doei doei!